Wat gebeurt er nou als thuis het internet uitvalt? Nou, dat kan ik hier forceren, want als ik hier een kabel uittrek, ja, dan heeft een hele wijk geen internet meer. Vandaag gaan we bij Vodafone Ziggo meekijken wat er nou precies gebeurt bij ze als het internet het niet meer doet. Dan kom je toch een beetje in de verleiding, kijken wat er gebeurt. Maar dat gaan we niet doen. Ah ja, het internet. In de jaren 90 was het heel bijzonder. Vanaf 2000 was het belangrijk. En vandaag de dag wordt het gezien als een primaire levensbehoefte. Zonder internet krijgen veel instanties het lastig. Ziekenhuizen, scholen, banken, de overheid en ook jij. Want anders zou je deze video niet kunnen kijken. Dus het is maar goed dat we internet hebben. Maar ik zit soms op de bank, wil iets kijken op bijvoorbeeld NPO Start. En ja, blauw scherm, die 2 stekkertjes. Dus het werkt niet. Nou, ik check mijn telefoon. Wel wifi-verbinding, maar geen internet. Oké, nou, daar gaan we weer. Wifi uit en aan, router uit en aan. Alle storingen.nl checken op alle storingen. En dan plotseling doet alles het weer. En dat vond ik heel gek. Dus ik dacht, daar moet ik meer van weten. Ik mocht langskomen bij Vodafone Ziggo in Maastricht om te leren hoe ons internet nou eigenlijk werkt. En we beginnen in het zogeheten bewakingscentrum. Ja, hier in de Maastricht, in het Service Management Center, eigenlijk in het Nederlands mooi dienstbewakingscentrum, bewaken we eigenlijk 24/7 alle diensten die Vodafone Ziggo klanten gebruiken. En alle diensten zijn er veel. Hè. Dat is vast internet, mobiel bellen, televisie kijken, internet thuis gebruiken, IT-websites, apps, alles wat onze klant buiten in het veld gebruikt of thuis op de bank gebruikt. Dat wordt hier vanuit Maastricht 24/7 bewaakt. Dus hier wordt echt bewaakt. Hier wordt nog niks opgelost. Er is geen probleem. Ja. Maar ik zie hier in de achtergrond talloze schermen hangen. Ik heb altijd geleerd, groen is goed. Klopt. Zie ik hier ook. Klopt. Nou, dat is goed dat je ziet. We staan nu midden op de dag. En midden op de dag natuurlijk, iedereen is aan het werk. Iedereen is bezig om thuis ook gewoon de normale internetverbinding te hebben. En inderdaad, het netwerk is nu stabiel en rustig. Dat is overigens 99,x% van de tijd is dat zo. Hè. Dus een storing is voor ons niet normaal. Hè. Ja. Wat normaal is dat alles gewoon draait. En vanuit deze kamer proberen we eigenlijk de klantbeleving te meten. En dus voor te zijn dat iemand thuis een probleem ervaart. Of iemand onderweg met een mobiele telefoon een probleem ervaart. Dat is ook dienstbewakingscentrum. Dus wij kijken niet naar een mast kiept om en dan krijgen we een alarm. Nee, wij willen testen. Kan iedereen in Nederland bellen, televisie kijken of internet gebruiken? Dus hier wordt het voorkomen, vooral? Exact. We proberen dus proactief met een aantal soort meetmethodes. Proberen we te kijken. Dat doen we op 3 verschillende manieren. Proberen we te kijken of alles goed gaat in het gebruik van de diensten. Ik wou bijna zeggen netwerk en IT. Maar dat is het natuurlijk ook. Uiteindelijk is alles netwerk en IT. Maar inderdaad, wij kijken of de diensten werken voor de klant. Oké. Paul vertelde dus dat elk netwerk in Nederland, of het nou Vodafone Ziggo, KPN, Odido of Delta is, vooral bezig is met voorkomen in plaats van oplossen. En dat betekent dus automatisch dat ons netwerk eigenlijk heel goed is. En dat klopt, want vorig jaar stond Nederland volgens Tweakers wereldwijd gezien op plek 7 van landen met het snelste internet. En er zijn natuurlijk heel veel van dit soort lijstjes waarop we soms 21ste en soms zelfs 3e staan. Nou, van heel Europa hebben, volgens het CBS, inwoners van ons land het beste toegang tot internet thuis. En in 2023 was 98% van de Nederlanders dagelijks online. Maar wat is internet nou precies? Nou, ik leg het je heel simpel uit. Het internet is een verzameling van zo'n 400 kabels, verspreid over de hele wereld. Ze liggen voornamelijk op de bodem van de zeeën en verbinden zo'n beetje alle werelddelen met elkaar. Dus ook wifi werkt uiteindelijk gewoon via een kabel. De data van deze kabels die wordt verder verwerkt in zogeheten internetknooppunten. En een van de grootste knooppunten ter wereld zit in ons eigen Amsterdam. Vanuit zo'n knooppunt gaat het naar onder andere de internetprovider en die verdeelt het dan weer naar de gebruiker, zoals jij en ik. En dit hele netwerk, dat noemen wij het internet. En deze doet het. En kun je eens wat schermen uitleggen? Want ik zie heel veel, maar loop er eens naartoe. Ik loop er eens naartoe, ja. Ja hoor. Dus kijk, het interessante is, ik zei eigenlijk, we doen het op 3 verschillende manieren.
En één manier is, en dat is eigenlijk dit hele scherm. Je ziet een lange balk groen en horizontaal is de tijd. Ja. En verticaal zijn een aantal testcases. En wat we doen eigenlijk is dat we in Nederland op 25 plekken een soort robot op het dak hebben staan. En met die robot zitten echte simkaarten in. Zijn we continu allerlei testen aan het doen. Dus A belt B, persoon C belt de voicemail van D. SMS stuurt naar Z. Hij gaat data doen. Dus duizenden scenario's. En die scenario's gaan diep. Die scenario's gaan ook diep van een zakelijke klant belt een zakelijke klant. Of iemand in Duitsland doet iets met ons. Dus die robots staan continu testcases uit te voeren. Dat noemen we actief testen. Dus echt een test uitvoeren. Nou, en er zit dus heel veel onder de knop. Hè, want je kunt die balkjes helemaal wegschuiven. En op dit moment zie je dus hoofdzakelijk groen. Ergens is het nog een beetje lelijk paars. Dat is een storing. En ik hoorde net van de engineers hier in de Kamer dat wij nu aan het onderzoeken zijn naar een klein sms-probleem die we hebben met een Duitse simkaart die sms moet afleveren in Nederland. Dus dan zie je ook hoe specifiek wij dat scenario bekijken. Precies. Ja. En voor de rest zou ik zeggen Happy Mobile Network. Ja. Dat is dus actief testen. Daarnaast doen we ook passief proben noemen we dat. En passief proben is eigenlijk, beetje flauw gezegd, een grote dikke pijp. Er gaan heel veel dingen doorheen. Maar er zitten altijd een soort fouten in het netwerk. Voorbeeld, stel je gaat een tunnel in. Of iemand trekt thuis zijn modem uit in de meterkast. Of de schoonmaker trekt bij een zakelijk bedrijf een computerkast leeg. Het is nooit 100% top. En al die signalen vangen wij ook op. En dat is dus passief proben, dat is de andere kant. En daar proberen we trends te zien in het netwerk of daar iets geks zit. Ja. Voorbeeld, drop call rate. Hè, dus hoeveel calls mogen afgebroken worden. Ja, wij weten gewoon dat ongeveer 99,8% van de calls gaan goed. Maar stel het gaat ineens 95. Dat weten we. Dat is geen actieve test, want dat is maar één sim met één sim. Maar alle netwerkdata bij elkaar mogen we niet onder de 99, zoveel komen. Dan krijgen de mannen ook een alarm. Dat is eigenlijk de tweede manier. Okay. En de derde manier is eigenlijk ook een robot, maar is meer een robot in IT-land. En dat is vooral de twee linker schermen hier. En de robot in IT-land klinkt heel simpel, maar honderdduizenden scenario's op interne en externe websites, interne en externe apps, proberen wij te kijken, lukt dat? Dan zei je, wat doe je dan? Nou ja, wij loggen gewoon in op mijnziggo.nl. We loggen in op mijn Vodafone.nl. Dat doet de robot continu. Niet alleen maar kijken, kan ik naar de servicepagina's, maar misschien wil iemand ook wel een simkaart bestellen. Of wil iemand een internetverbinding aanschaffen. Ook die scenario's kunnen wij testen. Ja. Dus interne IT die jij niet ziet, hè, die gebruiken wij zelf. Wij willen ook e-mailen en Teams gebruiken. Maar ook externe IT, dus websites, apps. En werken daar dus scenario's, de dienstscenario's. Dus je hoort mij niet zeggen, gaat de computer onderuit? Is de CPU kapot? Is er een capacity probleem? Ja. Nee, dit is puur dienstbewaking. Dat doen we hier. Alle 4 de internetaanbieders met een eigen netwerk scoorden in 2024 volgens het Duitse meetbedrijf Umlaut een 9,5 op een schaal van 10. Dus de conclusie is eigenlijk heel simpel. Nederland heeft een extreem goed netwerk, zowel vast als mobiel. En dat moet onderhouden worden. En ja, wanneer is het over het algemeen rustig qua internetgebruik? Overdag is die rustig. Zeker. Zei je? Zeker. 's Nachts niet? Nee, dat is een goede vraag. Want 's nachts is het hier eigenlijk een janboel van telefoontjes, van chats in allemaal apparaten. Hoe komt dat? Ons netwerk blijft niet voor niks stabiel. Daar moet je wat voor doen. Ja. Ik denk dat de kijkers ook wel herkennen dat je eigen laptop thuis, je eigen pc thuis, heeft continu updates. Hè. Daar word je soms ook een beetje chagrijnig van. Nou, wij hebben honderdduizenden machines in het netwerk staan. Wat ik al zei, IT-apparaten, netwerkapparaten, die moeten ook geüpdate worden. Soms geupgrade worden. Moet je van tevoren testen. Daar hebben we een hele testraad voor. Maar 's nachts moet je aan de slag om die dingen echt te updaten en te upgraden. Dat doen we voor capaciteit, want ons netwerk groeit. Klanten willen gewoon steeds meer gebruiken. Daar zijn we ook blij mee. En daarnaast zijn ook heel veel security items natuurlijk aan de hand. Mensen brengen softwarepatches uit voor die IT-systemen, voor die netwerksystemen. Dat doen wij vooral 's nachts. Want 's nachts liggen toch wel de meeste mensen in bed. In deze kamer dus niet, hè, want ik heb het al gezegd, 24/7 hier. Maar dat is dus hands aan dek. Want tussen 1 en 6 zit wel een beetje het zwaartepunt van onze werkzaamheden. Ons internet is onder andere zo goed omdat alles dubbel is uitgevoerd. Elk apparaat in een netwerk staat er 2 keer en soms zelfs 3 of 4 keer. Update je de ene, dan kun je de andere blijven gebruiken. Zelfs complete datacenters zijn gekopieerd. Zodat bijvoorbeeld bij, ik noem maar iets, een brand in datacenter 1... het tweede datacenter gewoon blijft draaien. Maar ja, dan vraag ik me af, gebeurt er nou echt nooit iets? Stiekem is het altijd wel even leuk, hè? Een grote storing per jaar. Dat mag ik wel zeggen als operationeel dier. Ja. Maar dat eigenlijk liever niet. Hè?
We hadden in het verleden ook wel grote trainingen. Zo van, we doen alsof er nu iets ergs aan de hand is. Maar dat gebeurt volgens mij nog steeds in protocol. Hè. We hebben heel veel protocollen en processen en procedures en communicatie intern, hoe je met incidenten omgaat. Maar nu nog één vraag. Wat gebeurt er in zo'n bewakingscentrum als daar het internet uitvalt? Nou, dat is heel simpel. Op hun kantoor is ook alles dubbel uitgevoerd. Zelfs een dubbele stroomtoevoer. Voor storingen op het mobiele netwerk gebruiken providers gewoon elkaars simkaarten om te blijven communiceren. Of zelfs buitenlandse aanbieders. En wanneer er bijvoorbeeld een grote zeekabelbreuk is, dan kan de data vaak via omwegen toch bij de ontvanger terechtkomen. Niet elke Nederlandse aanbieder heeft een eigen netwerk in de grond liggen. Volgens breedbandwinkel.nl hebben we er in Nederland een aantal. KPN en Vodafone Ziggo hebben een groot eigen netwerk en ook Delta op steeds meer plekken. Nou, daarnaast hebben ook lokale aanbieders vaak een eigen netwerk in de regio. Odido huurt de kabels van KPN en Delta, maar heeft ook een gedeelte eigen netwerk. En zo goed als alle andere aanbieders zitten op het netwerk van KPN. Ieder netwerk bestaat natuurlijk uit kabels waar data doorheen gestuurd wordt. Maar hoeveel data is dat ongeveer per dag? Ja, dat hangt natuurlijk heel erg vanaf, want het zijn eigenlijk heel veel kleine netwerkjes, om het zo maar te zeggen. Dus afhankelijk van hoeveel klanten er in zo'n segment, zoals wij dat noemen, zitten. Dat zijn er meestal tussen de 100 en de 200 gemiddeld. En afhankelijk van hoeveel dataverbruik er bij de klanten zelf thuis is, verschilt dat van, dat kan wel gigabytes tot terabyte zijn. Dus met name natuurlijk in het moment zelf heel belangrijk. Hè? Ja. Dus hoeveel er op een dag doorheen gaat, dat is eigenlijk nog niet zo heel erg of heel groot probleem. Maar hoeveel komt er gelijktijdig? En daar richten wij ons ook op in. Dus wij richten onszelf in op de piekmomenten, dat dan het verkeer ook toelaatbaar is. Dus je zult eigenlijk overdag zien, als je het met een snelweg vergelijkt en je rijdt over de A2, dat die eigenlijk helemaal leeg is, zo'n beetje. En op het moment dat het echt belangrijk is, dan moet dat verkeer er doorheen kunnen. De digitale snelweg is dus op bepaalde momenten heel druk. Onze normale snelweg is het drukst op dinsdag en donderdag. Dat heb je misschien al wel eens gemerkt. Nou, digitaal gezien is het daarom ook heel handig om te voorspellen wat er op bepaalde momenten gebeurt. En dat voorspellen wordt steeds belangrijker voor een gezond netwerk. Wat ik een mooi voorbeeld vind is als je kijkt naar een arts die bijvoorbeeld onderzoek doet. Die worden ook al geholpen door artificial intelligence. Die kijkt, ik zie gekke dingetjes. En dan is er toch nog een arts die dan onderzoek doet naar, is dit echt wat of niet? Nou, dat is eigenlijk wat er ook bij ons gebeurt. Dus wij krijgen prikkels binnen. Die onderzoeken we en daar doen we ons onderhoud op afstemmen. Dan hebben we 3 soorten onderhoud. We hebben reactief onderhoud, dat is het moet nu direct opgelost worden. Ja. We hebben proactief onderhoud, dus daar zien we kleine dingetjes in het netwerk en daar gaan we echt direct op onderzoeken. En we hebben preventief onderhoud, waarop we eigenlijk zeggen, we doen gewoon een hele sweep door het netwerk heen. We zorgen dat alles gewoon netjes op orde is en schoon is, om te voorkomen dat we dat proactief onderhoud moeten doen. Ja. En dan komt er nog een 4e stap bij waar we mee bezig zijn. Daar hebben we ook al wat voorbeelden van, waarbij we predictive maintenance doen. Dus waar we echt voorspellend willen zijn in, als we dit soort hele kleine patroontjes zien, dan weten we dat er straks dit wordt, dat er straks dat wordt en dat het uiteindelijk bij de klant gaat uitvallen. Dus hoe kunnen we voorspellen dat er dingen gaan gebeuren, hoe kunnen we dat voor zijn? Tot zover het grote netwerk. Tijd voor de kleinere variant. We gaan de wijk in. Hoe noem je dit ding precies? Dit is een wijkkast. Een wijkkast. Een wijkkast. Hier komt het optisch signaal binnen. Ja. En hier wordt het omgezet naar een elektrisch signaal. Wat dan over coaxkabel verder gedistribueerd wordt in de wijk. Oké, dus hoeveel, ik weet niet of dat weet, maar hoeveel huizen, woningen zitten hier ongeveer op aangesloten? Gemiddeld zitten er 200 tot 500 woningen op aangesloten. Maximaal 500? Ja, kan er ook iets meer zijn, iets minder zijn. Op dit grijze kastje? Op dit grijze kastje, ja. En we kunnen erin kijken? We kunnen erin kijken. Zal ik hem even voor je open doen? Doe maar. Kabeltjes? Kabeltjes, ja. Hier komt de glasvezelkabel binnen. Ja. Hij gaat dan aan de fiber optic node. Dat betekent dat deze omzet van optisch signaal naar elektrisch signaal. En die wordt dan verder distribueerd naar de wijk in. Oké, tijd voor een tekening. Nou, in ons geval komt er een grote kabel vanuit dat knooppunt in Amsterdam. Ik kan niet tekenen, maar ik hoop dat het duidelijk wordt. Naar het regionale centrum in Zuid-Limburg. Ja?
Die verdeelt het weer over allerlei lokalere centra, zoals hier in Maastricht. Zo. Vanuit dat lokale centrum gaat het naar de wijk. Dus we hebben hier een kast, die noemen we even wijkkast. Vanuit die wijkkast wordt het weer verdeeld over zo'n 7 groepsversterkers. Zo. Vanuit die groepsversterker wordt het weer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 verdeeld over zo'n 8 eindkastjes, om het maar eventjes te noemen. Dus eind. En uiteindelijk gaan die er weer voor zorgen dat het in jouw huis terechtkomt. Dus om internet te krijgen in jouw huis heb je uiteindelijk 1, 2, 3, 4, 5, 6 lagen nodig. En jij bent uiteindelijk die 7e laag. En dan moet je je dus voorstellen dat dit voor heel Nederland geldt. En dan ook nog eens keer het aantal aanbieders met een eigen netwerk in jouw regio. En dan nog komt dat ene mailtje vanuit jouw huis in bijvoorbeeld Maastricht soms binnen een seconde helemaal via al deze kastjes, al deze lijnen richting Amsterdam, het knooppunt, onder de zee door die zeekabels, misschien binnen een seconde aan in West-Brazilië. Bizar eigenlijk. Stel er is een storing thuis. Ja. Kun je hier iets doen dan of niet? We kunnen hier meten of het signaal al goed is. Ja? Dus dan kan ik deze openschroeven. Oh, dat ziet er weer anders uit. Ja. Dan kunnen we een meter erbij pakken. En dan hebben we hier verschillende testpunten waar we kunnen meten. Ja, het is niet zo, ik trek even een kabeltje eruit en ik geef, nee. Ik verbind hem. Nee. Want dan krijg je een boze wijk. Dan krijg je een boze wijk, ja. Okay. Ja. Hij gaat nog alle kanalen testen. Of alles in orde is, zeg maar. Zo dan zie je aan de meting, dan kun je per kanaal kiezen. Bijvoorbeeld hier zitten televisiekanalen op. En dan kun je kijken of er fouten in zitten. Nou, die is helemaal perfect. Allemaal groene vinkjes. Allemaal groene vinkjes. En hier zie je de kwaliteit is 10. En 10 is... 10 is helemaal perfect. Dit is mijn dagelijkse werk. Preventief voorbereiden. Dus we krijgen dan van die prikkeltjes binnen. Ja. En dan gaan we uitzoeken, waar zitten die nou? Waar zit het? Ja. En dan is gewoon kastje open, inprikken, niks aan de hand, volgende kastje. Volgende kastje, volgende laag. Zit er iets tussen? Ja. Dan ga je dan zeg maar, met een TDR-meter ga je kijken of die kabel beschadigd is. Jan Willem is dus dagelijks bezig met het prikken van kabels, zoals dat heet. Op basis van de seintjes die hij doorkrijgt vanuit het bewakingscentrum, rijdt hij naar de betreffende kasten toe en gaat hij meten. En dat kan dus in de grote wijkkast zijn, maar ook in de kleinere kastjes die daarna in lijn komen, zoals de groepsversterker. Je ziet dus die groene kabel binnenkomen vanaf het wijkcentrum naar die groep. Ja. En naar deze versterker. Die versterker versterkt dan weer door. Hier kun je, de stroom komt af van de wijkkast, wat je net hebt gezien met die blauwe trafos. Dan wordt het signaal doorgevoerd hier naartoe. Hier gaat hij in en dan wordt hij weer verdeeld naar 4 andere punten. En die gaan we door met de lus naar deze groene kabels. En die komen daar weer uit in de eindversterker. Hier is ook de groene kabel weer inkomen. Ja. Vanaf net de groepversterkers, die komt hierin. Hetzelfde eindversterker weer. Alleen, ander type eindversterker. Sorry. En dan gaat hij hier naar de klanten toe. Okay. Naar het thuisnetwerk. Ja. Deze groene kabeltjes, dat zijn de kabels die bij ons in huis liggen, zeg maar. Ja, dit zijn de kabels wat bij de klanten binnenkomen. Bij jou en bij ons, bij mij. Ja. In de woonkamer of in de meterkast. Dus bijna alles wat we tegenwoordig doen is verbonden via kabels en kastjes. Nou, stel jij kijkt deze video thuis vanaf de bank op je telefoon. Dan vraagt jouw telefoon de data aan bij YouTube. Eerst draadloos via jouw router of modem, daarna via de kabel naar de eindkast, de groepsversterker, de wijkkast, het lokale centrum, het regionale centrum, het knooppunt in Amsterdam, over de zeebodem naar Amerika en daar weer over verschillende lagen en kastjes verdeeld naar dat ene kleine stukje computer van Google waar deze video opgeslagen is. Als de video al in Amerika is opgeslagen natuurlijk. En die route dus ook weer helemaal terug. En dat alles in soms wel minder dan 1 seconde. Wat een gigantische techniek. Weet je dat ook weer? Dank aan Oostendorp Autogroep voor de vele kilometers die we kunnen maken. En dank aan Vodafone Ziggo voor het mogen meekijken in Maastricht.
Dank ook aan jou als je lid bent geworden via weetjedatokweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende.